gehoord van wat Milan zei. Ja? Heb je niet gehoord wat Milan zei? Zei de baas komt eraan. Ja. Op YouTube te zetten. Ze waren op niks hoor. Ja, daar is het ook. Als je kijkt, een gangetje. We hebben best wel aardig wat vrijwilligers. Op een paar onderdelen en het gebied van techniek. Zuur, ik nog wel een paar mensen erbij kennen. Roken nog steeds. En fortuin, onderhoud. Maar eigenlijk lukt het allemaal wel. En het aantal aanvragen die er zien, behalve het tuingebied, het meeste kennen we ook wel handelen en met elkaar wel regelen. Dus eigenlijk lukt dat wel voor de tevredenheid. Ja, dat is dan wel de tweede lood aan de boom eigenlijk van de buurhulp, is toch die repaircafé. We hebben van de gemeente een subsidie gekregen om alle gereedschappen die we willen kopen, om dat ook te kunnen betalen. Dus daar zijn we nu mee bezig. En het werven van vrijwilligers. Als we de bestuurder aftrekken, dan zitten we tegen iets van 16 vrijwilligers. Zonder de bestuursleden die ook meedoen, een aantal, dat is Marcel en ik. En we hebben gewoon echt voor alle onderdelen hebben we wat mensen. En ook een aantal hele goede mensen. We hebben goede hulp trouwens van het repaircafé in van de Oosten mensen. En ook die wat hier ervaringen hebben, waar we dan over brood van maken. Op 26 september willen we dan van start gewoon een keer in de maand, in de Zuidpilaar, de laatste zaterdag van de maand. 12 tot 4 altijd, dus gewoon horizontale programmering, net als het journaal altijd om 8 uur hebben gedaan. En ze in de maand de laatste zaterdag. Dus met de Zuidpilaar, we kennen mensen, dat merk ze toch ook wel, dat ze daar iets meer contacten hebben met mensen die voor het informatieloket komen. We hebben er tenminste nog een paar. Nou, niet zo heel veel, maar een paar mensen die dan over contact hebben gekregen.
Ik zat tegen een heukske van al de raaf, la la la. Ohne jongen heen, bleef Limburg onbetwist, dat stukske Nederland, dat schoonste is. Ik ga de stad kan met Venlo meten. Ik leef met al wat ik leef. Dood ik heb leef met mijn hechte vuur. Venlo stekje van al het plezier. En dit ging ik altijd weer. Dat zingt ook wel eens bij je muziek. Woes! Laat ons niet stoor op de vluggen. Er is niks gedaan. We willen er nog een plek.